Goedemorgen, nog hier een oerke op een uur. En wat voor oerke. Nije week gaan 2 Ieper Loftspullen in première. De Zuivering in Wergeer en De Geest van Spultje Littens. Het Ben Ieper Loftspul van Jester Wierm. Dadelijk volle meer informatie over deze Ieper Loftspullen. En ook muziek, want we hebben hier een hele muziekploeg van het Wergeerster Ieper Loftspul. Ze passen maar correct op het podium. En heel wat oors, oud-minister Pieter Winsemius had op naar een boekskreun dat Friesland Centraal in stiet, Rowena, de sage van een Friese prinses. Het boek wordt van de media presenteren en eerst schoot Winsemius hier bij u in de bak om. Dat mooi verzels ik nog altijd een bijdrage van de vleerbasis in de komende uren. We zullen eerst praten over het Ieperloftspul van Wergeer, de Zuivering. Daarvoor zit hier Gerrit Hagen, muzikaal leider van de Zuivering. En Theo Smedes, regisseur. Welkom hier in de bak. Ben je wat zenuwachtig voor Waanzie, voor de première? Liets beetje. Liets beetje, Gerrit, do? Valt net aan, maar het komt wel gauw dichtbij. Het borrelt langzaam op. Ja. Ja. De Zuivering, wat gaat het door? Wat is het verhaal? Het verhaal gaat hoe 3 ontsnapte gevangenen die in het Amerika van de jaren 30, die op ziek binnen naar een Scot. En op hun ziektocht, op hun paard, moesten ze al hier vreemde figuren en komen ze in al je situaties belonen. Die ze een beetje van de paard afbrengt. Maar uiteindelijk zal het hun wel een Scot bezwaren, maar altijd een Scot is niet zo ziekje, dat vertellen we net. Nee, dat vertellen we net. Hey, als dat vertelt, ik leer het is wat baseren op een film, hè? Ja, het is baseren op de film O Brother Where Art Thou van de Coen Brothers. Van u 2000. U 2000 inderdaad. En die films liek als The Big Lebowski en Fargo hebben ze uitgebracht. En die hebben wij als basis gebruikt om het verhaal van de Zuivering te vertellen. En waar het verhaal schreeuwen? We hadden eigenlijk oerzetten en eigenlijk bewerken. Ik had het zelf bewerken, maar met hulp van onder andere Gerrit Hager hebben we het stuk eigenlijk oerzetten en bewerken zodat het geschikt is om er een toneelstuk, een Ieper-Loftspul van te maken. Ja, en als het nou typeer je meest, wat voor stuk is het? Is het het is een soort feel-good road movie-achtig iets. Dat is de film, maar dat is het verhaal. Je wordt mij zoering, alle avonturen die de jongens... Die 3 ontsnapte jongens beleven, als het ware, ja. Een soort lightje, hè? Een soort lightje, soort komische onzetten, maar ook prachtige, filmische, stille momenten die erin zitten. Dus het is echt een prachtige achtbaan die het publiek vastgehouden krijgt. Ja. Ben je er al klaar voor? Want het is, ik ben een beetje bekend met Ieper Loftspul. Ik kom uit Jorwert. Ik weet dat de laatste dagen is het altijd nog even heel het eronloeken. Ja, dat is in werk in het oor. Dus inderdaad, iets van de laatste fase, maar van alles gebeuren. Ja, maar je hebt al wel een keer terug in de hand, toch? Ja. Joen de vakgeneralen en Manje de generalen. Dus dan moet het kleerwijzen. Ja. Maar dat komt goed. Ja. Nou, dan ga ik even naar Gerrit, want dat is muzikaal leider. Dat betekent dat er een soort muziek is, hè? Ja, er zit in werk altijd een soort muziek in. We doen dit hier wel oors, omdat in het verliezen dan... zongen karakters uit het stuk die zongen dan een versje wat oer het stuk ging. Die vertelden zelf een verhaal. En dit hier hebben we meer de muziek als een soort soundtrack eronder lezen. We hebben dan ook geen tekst oerzet in het Fries, maar we houden het gewoon in het Engels. Maar de teksten die slaan wel op het stuk. Dus de Engelse versteender die had er nog wel wat aan. Ja. Maar het is meer een sfeer die we daar zetten. Nou. Ja, en nou vertelde Theo, het speelt in de 30 jaren van vorig jaar. De muziek klinkt dus exact? In de film zit een soort bluegrass. En daar beroeken we ook wel een soort van. Maar Wergeer die broekt in het generaal een soort popmuziek. Maar blazers en koorkes. Dus we wieken wel een beetje af, maar het blijft in het Americana sfeer zitten. Dus het gaat wel een beetje naar blues en de soul. Maar alleen de bluegrass, dat ging eens krijg wat te mal, omdat we echt gewend zijn om muzikanten uitwerken te broeken. En ja, banjo en mandoline, die het voor de bluegrass belangrijk binnen, die hebben we net. Sorry. En toch jij het krijgt bij de sound. Ja, dus daar hebben we alleen een muziekje maken. Ja. Maar we moeten ook wel werkgevers broeken, dus moesten er ook wat oren noemen bij. En wat oren staan. Oké. Ja, want hoe groot is de muziekploeg? Dat is een vrij grote ploeg. We hebben nog een man als 14, 15 op het podium staan. Ja, en die mag zo in de strengen horen. Ja, als je mij al leeft, dat is geen probleem.
Ja. En als we dan even zien naar de spelers, Theo, ben dat ik alle werkgeester spelers? Ja. Wat is ik wil een van de uitgangspunten dat het van de werkgeesters die belooft dat het voornamelijk werkgeesters of oud-werkgeesters wezen moet. Dus er zijn 24 man werkgeesters op toneel te spelen. Ja, en binnen uitsprutsen haatrollen, die draaien... Ja, de traaien jongens ben wel de uitsprutsen haatrollen. En eigenlijk binnen de rest van de rolverdeling heel veel gebruik maken van dubbelrollen en grote massascènes. Dat ze dus verschillende rollen hebben. En wij toch direct meer dan 100 kostuums maken binnen. 100 kostuums? Ja, dus ze zijn al heel betiert verleden jaar begonnen met het meisje van kostuums. Om het op die te kleden te krijgen. Maar ja, het is een prachtig gezicht als de spelerstent er binnenkomt. Dat er al die kostuums er hingen. Dus, ja. En het decor? Nou ja, de decor is wel mooi, want we gaan net een bepaalde ruimte bij een decor bouwen. Want wij spelen op de oud-zuiveringsinstallatie van Wergeer, wat bij de vroegere Frico-fabriek hadden. De fabriek die eerder verzeld net meer, maar wel de oud-zuivering. En die is helemaal oerwoekeren en daar had de natuur zijn gong in. En die broeken we echt als basis, daar spelen je bovenop en als decor. Dus het is echt locatietheater optima forma, om het zo te zeggen. Ja. Oeral in Wergeer, zeg maar. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd. We hebben schrek bij de soundcheck al eventjes wat jet van die bluegrass muziek. Ze staan achter mij op het podium. Het is dit keer een groep van man sterk. Ja, het goed jongen hij eigenlijk 8. Hè? Een van de zangeressen is de Gerre. Drie jongeressen en 4 man erachter die het op allerhande muziekinstrumenten spelen. Wat voor nummers is er dan? Het eerste nummer is Those Memories. Ik ken het van Dolly Parton, Emmylou Harris en Linda Ronstadt. Ik weet net kijk waar het skreun had. En het origineel is echt net helemaal bluegrass, maar liedjes country uitstapje dat mooi wel. Ja, maar dit komt ik voor in het stuk. Oké. Ja. Dan zien we daar naar je harkje. De ploeg uit Wergeer dus. Those memories of you still haunt me every night when I lay down. I'd always love you, little darling, until the day they lay me down. In dreams of you, my body trembles. I wake up and call your name, but you're not there, and I'm so lonesome without your love. I go insane. Those memories of you still haunt me every night when I lay down. I'd always love you, little darling, until the day they lay me down. I close my eyes and you're there with me. Your kiss I feel, your face I see. It's not your lips now that drive me crazy. It's just your heart till memory. Those memories
you still haunt me every night when I lay down. I'd always love you a little darling until the day they lay me down. Until the day they lay me down. Dit weer nog maar de held van de muziekgroep die het maaidocht om het Ieperloftspul van Wergeer. Dit weer het noemen Those Memories. Nou, had je nooit dat Ieperloftspul tawolle, de Suivering in de titel, zoek eventjes op www.desuivering.nl. Daar staan alle speeldata. En ik wens je Theo Smedes en Gerrit Hager een heel soort succes waar ze bij de première.